Goeien en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is de listloeker van Provinciaal Belang Friesland, Rinus Buizing. Ze ziet het nooit in provinciale steden en willen dat nou graag webbeziekje. Provinciaal Belang Friesland. Een partij die het zijt op te komen van de burgers van Friesland. Als soort gekwezen als het oors weer. Rinus Buizing is de listloeker van de partij. Wat willen ze echt en waar hellen ze de stemmen bij? Ja, Leeuwt is Vreegje, Rinus Buizing, listloeker van Provinciaal Belang Friesland. Welkom in de studio, welkom in het Politbureau. Dank u wel. Waarom had je hem zo nodig hebben waarom in de steden? Ja, we hadden dus de laatste jaren hebben gezien dat het stemgedrag van de mensen heel tijd weer meer omdraait naar de lokale partijen. Dat hij bij lokale verkiezingen. Ja, en dus de laatste keren tussen de 30 en de 34% lokaal stemt. Maar provinciaal gebeurde er eigenlijk niks, hè? Maar die lokale Gebeurde partij. er niks. Nee. Waarom dan? Want er is niet iemand die op je stemmen wil. Ja, nou, we hopen dus dat die 34% dat die nou ook lokaal stemming in bij de provinciale verkiezingen. Dat je het op een troftaal. Gemeentebelang 8 Kaspen, daar zit hij ook in als rietslid. Ja. Je hebt zelf de ELP, de eerste lokale partij in Smelgeland, die de grootste worden is. Dus Ja. je volle houdt dat op een troftaal. Nou, er zit één probleem komen. De opkomst die moet eigenlijk hetzelfde wijzen. Hè? En als het dan 30% is, ja, dan zullen we met 12 zitten in de steden komen. Maar Ja, dat zal net zo wezen. Nee. Want in het verliezen het deze partij wel maar iets over de namen natuurlijk in de steden zitten. Klopt. Maar vanaf 2000 net meer. En Nee. je hebt zelfs in 2015 net mooi dien. Klopt. Is het dan net het reanimeren van iets wat net meer werkt? Nou, ik zit wel de politieke landschap, hè, wat ik krijg is, dat is oors worden. En ik zei, je zit hier zelf in de voort als je net mij doen. Maar aan de andere kant, als je naar zorgt naar Smellingeland bijvoorbeeld. De ELP, de eerste lokale partij, dat wie de grote winnaar van de verkiezingen vorig jaar. Dat heeft natuurlijk wel alles te maken met een lokale zaak die ter spelen. Die komt hier dan een keer op staan. Dat is toch eigenlijk de basis van het succes van alle lokale partijen. Er is provinciaal eigenlijk niks dat die lokale partijen biedt. Nou, dat denk ik wel. Wat dan? Ik zeg altijd van alles, de openbare ruimte, boeten de borden, de bebouwde komdwarpen van de plakken, dat is provinciaal. Dus iedereen had ermee te maken en iedereen die wil natuurlijk zien omjouwing echt leefbaar houden. Een punt waar wij ontiegelijk op inspelen. Dat de Lietse kernen leefbaar houden en leefbaar maken. Dat zou het FNP is. Ja, De Friese Nationale Partij bijvoorbeeld. Wat zie je hem oorst wel als bijvoorbeeld een FNP die ik zei dat ze van de Friese burgers er binnen? Nou, we gaan een paar punten dat we net met de FNP eens binnen. Hè, en dat Hokker? bijvoorbeeld het focussen echt op het Fries. Zo, we zijn meertalig. We gaan Beels, we gaan stellingwerkers, we gaan het Fries, we gaan het Nederlands. Daar is de FNP ook net op het chin natuurlijk. Nou, net meer. Maar zie mij bij u alle taal, maar ze wel broeken. Ja. Daar hebben we geen probleem mee. En als de FNP een onderzoek gaat, dat zeggen we willen eigenlijk wel alleen naar het ministerie Buitenlandse Zaken en Onderwijs in Den Haag horen en de rest wel naar uw stad loeken. Dan denk ik, ja, dan ben je denk ik net helemaal realistisch bezig. Daarom skierde je bent net zo federalistisch als de FNP. Maar wat is je een belangrijk oren om de skierende punt dan? Nou, dat is wat ik correct zei, het leefbaar houden met name van de Lietse kernen. He, dus wenningbouw in de Lietse kernen, als er wenningen binnen... Dat was al een keer, stiet in elk verkiezingsprogramma. Ja, maar het gebeurt net, hè? Want ik ben een heel soort van dat soort onderwerpen, die zijn ze fjouwer hier waarom ik. En het is nou nog zo. Dus dan moet er een keer wat gebeuren. Welk onderwerp bijvoorbeeld? Nog meer, behalve die leefbaarheid van het platteland? Nou, dat binnen de werkgelegenheid en een heel actueel punt momenteel, dat is het veenweidegebied. Ja, het verhegen van wetterpeil erin. Ja, of net. Zeg je eigenlijk van dat de ouderen jaren, dat je maar net in ziet en dan de laatste 4 jaar hier, vooral dat de partijen net goed in, hè? In Friesland? Nou, er zijn wat belangrijke punten. Hè, zoals ik zei, de veenweidegebied ben lezenbleun. En die zeggen nou, die letten we oer onder nieuwe staten. Het is een punt dat die in de stemwijze, die gaan ze eruit halen, omdat er geen spreiding weer. Dus dat iedereen uiteindelijk te volle met elkaar eens weer. En dan denk ik, waarom is dat net oplost? Dan hier in die 4 jaar die het oplost deze kind. Ja. Ja. En dat vind ik dan jammer. Dan hebben we Lietse keren, daar wil je hem heel bot op inzetten. Ja. Onder oren, hè? Onder oren. Ja, maar goed, dat is een belangrijk punt van Provinciaal Belang Friesland. Aan de andere kant hebben we natuurlijk de maait zien, maar de krimp. Je kent toch net die krimp negeren en die kern daar alles maar op inzetten, geloof. Ja, krimp kan je als een probleem zijn, maar ook als een uitdaging. En ik neem mijn eigen dorp even, Twiesel. Daar is geen openbare squallen meer. Geen bank meer, geen pinautomaat, geen winkels meer, geen openbaar vervoer. Puur omdat er geen mensen bij komen. Maar dat komt maar hoor, belied ik net meer waarom. Nee.
Weet ik net. Als je zegt, de wenningcontingenten, de bouwgrond, dat wordt uitgevoerd door de provincie. Als hij zegt, je rucht op 20 contingenten, maar je kan er ook 8 meer krijgen om die 8 in de Lietse kernen lezen. Dat ligt aan de gemeentes, maar... ik wil... Je hebt ook krimp natuurlijk, hè? Ja, word je dan als provincie... Het krimpbroek of het lijf net, hè? Nee, maar goed, het is gewoon. Nou, het is Friesland. Je kan je even dicht wel, maar het is er wel natuurlijk. En word je dan, ik al kom, Ginnemeesken de Waai, word je dan toch der huizen bouwen? Want dat is natuurlijk een vrij onlogische beweging. Het is kip-ei-verhaal natuurlijk. Als ik in huizen ben, dan kan ik in Meesken komen en andersom ik net. En ik zeg... Maar ben ik in Meesken omdat ik in huizen ben? Of ben ik in Meesken meer omdat er geen verzendingen binnen? Nou, het ene dat sluit het orde net uit. En dat er nog 40 of 20 gezinnen verdwijnen in een layout of een drachten of een dakum, dat merk je net zo. Maar als die uit een twiezel verdwijnen, en dan hij komt mijn teldatum van de legere squallen dat ze te weinig leerlingen hebben en dan maakt die squallen dicht. Zo, en dat mag voorkomen, want dan krijg je daar zo van die beelden als in de oude westernfilms. Dan zie je wat tumblewees de Trotterstrijd en verder gebeurt is de Wien. Ja, precies. Jongens, gemeentelijke partijen, daar zitten gemeentebelang, of je provinciaal belang Friesland zitten erin. Als er bijvoorbeeld een partij, like als jouw eigen gemeentebelang acht Kaspen een mening heeft en in Lemsterloon, of wat vroeger Lemsterloon, hier Frieske Marno, heeft een andere mening. Hoe kan je dat als listloeker en als eventueel steertelid dan bij elkaar horen? Want het zijn al geen kikkers in de kroon, lijkt het mij dan. Ja. Hoe doe je dat dan? We gaan nu dat we met fjouwen zitten in de steden komen. Dat is dus daar gaan we eerst even vanuit. No. En als we daar met fjouwen niet zitten, en er zijn 2 in hun gemeentes die zijn een bepaald punt, en horen bij de voor, fractiediscipline, dat mag je loslaten in uw geval. Want dat kun je net hebben. Je zegt iedereen mag stemmen wat hij op dat moment vindt. Ja, dat mag je normaal natuurlijk ook altijd al. Nou, ja, iedereen dat die gebeurt zit zonder last ruggespraak en iedereen die mij. Ja, maar de meeste partijen die hebben fractiediscipline. Het was niet dat de partij direct uit. Precies, maar je bent net verplicht, hè? Maar je denkt, fjouwer zitten, krijgt die een partij, zit je dan als een accountant? Want dat ben je ook. Nou, ik ga naar administratiekantoor. Oké. Voor mij is dat haast hetzelfde. Ja, ik zit verschillend net samen goed. Daar hebben we het net maar je vertalen dan de gemeenteuitslagen letterlijk terug naar die van de provincie dan. Nee, want fjouwer is wel een heel soort. Ja, ik vertaal even de richting die daar in de gemeentelijke verkeersingwet staat. Die vertaal ik even terug, dat er groeien zit. Ja. Want als je dat van tal wie we hebben omzeggen naar nou, dan zit daar een behoorlijk verschil in. Ja. Een tredderpad lokaal. Ja. En toen weinig ik dan net zo volle lokale partijen. Het mooie is dat elke nien heel hoopvol is. Dus dan moeten die steden die moeten groter worden. Want iedereen komt maar meer mensen in de steden dan dat er stolen worden. Maar goed, dat zeggen we al wat. Ja. In je punt nog de onafhankelijke senaatsfractie. Dus zit Hendrik ten Hoeven van FNP nog in de eerste keer nog. Want daar giet het ik over. Klopt. Jim Heim er ik bij onsletten. Ja. FNP zit er ik bij. Eigenlijk beconcurreren je helemaal cool nou. Wilt je wel dagelijk lid binnen van die OSF? Nou, we hadden zelf net een kandidaat. Dus het is Gerben Gebrandi is een kandidaat Gerben Gebrandi is de kandidaat van Jouw oud-burgemeester. Ja, precies. Ja, nog net, hè? Nee. Waar is je post? Maar nog even. Ja. Maar hier maar nog even 2 dagen. Al wie in de ei. Maar wat Andy zei is natuurlijk wel weer. Je bent gewoon natuurlijke bondgenoten van elkaar. Omdat je beide maaidagen elkaar scheren. FNP, Provinciaal Belang Friesland. Nou, ik zeg, welke partij had het eerst? Dat maakt me net zo vol uit. De partijen of de punten waar je het over eens bent, dan mag je elkaar in versterken. Ja, maar meestal wat wel weer op stemmen kennen. En als je hem op elkaar liedje, ja, dan heb je door elkaar dus scheren. Ja, maar stel dat je hem niet had kan die 2 punten hoor, waarvan ik zei, en ze hebben allemaal 2 punten waar een behoorlijk verschil in zit met de FNP. En ja, dan is maar gewoon de kiezer. En ik ben natuurlijk een heel soort, die zit in die landelijke politiek, daar zitten volle vreemde dingen in gebeuren. Dat willen we net, maar die willen misschien dat echt net, wat de FNP doet. De sociale provinciaal van Friesland stem van de FNP oppakken zal, want dat is samen. Ja, dat kan samen. Ja. We wachten hier al 20 maart, dan binnen verkiezingen. Dit is intussen die even zijn naar de tekening, de cartoon die het Gerco Verbeek gemaakt heeft. Ja, er staat rekend buizing een beetje Riek. Administratiekantoor. Ja, je bent boekhouder, je bent net zelf. Goed, je ben ik politicus en we hopen je als politicus hier dan een keer weer om te zenden in het politbureau. Dank voor je komst. Je bent dus te vinden. Ja, zeker. Ja, oké, graag in. Ontzag hier het politbureau. Bedankt voor het zien en graag ont Nijweken.